Wie aan Schotland denkt, denkt aan mannen met rokjes, whisky, veel gras, Loch Ness en doedelzakken. Maar Schotland is veel meer dan deze clichés. Je zou het misschien niet vermoeden, maar Schotland heeft pas sinds 1997 een eigen zelfstandig parlement. Met deze zelfstandige status benadrukten de Schotten eens te meer het bijzondere eigen karakter van het noordelijke deel van het Verenigd Koninkrijk. Die eigenheid is ongetwijfeld een van de grootste charmes van Schotland. In Schotland word je voortdurend geconfronteerd met de mooie geschiedenis van het land. De bloederige strijden die ze hebben geleverd om hun onafhankelijkheid steeds opnieuw te veroveren. Heroïsche figuren zoals William Wallace zal iedereen wel kennen. Daarnaast hebben de Schotten een eigen van oorsprong Keltische cultuur. Uit deze cultuur zijn behalve een aparte taal en een zelfstandige kerk talrijke tradities spelen. De nieuwjaarsviering en de Highland Games zijn daarvan het meest kenmerkend. We staan hier natuurlijk niet zomaar in onze Schotse rokjes voor ons plezier. Het volgende werk wat we jullie brengen is Highland Cathedral. Het werd geschreven door twee Duitse componisten ter ere van de Highland Games in Duitsland in 1982. Er werd voorgesteld om de onofficiële Schotse volksliederen te vervangen door dit lied. De tekst omschrijft het historisch moment waarop James de VI van Schotland James de I van Engeland werd. Hiermee verenigde hij voor de eerste keer en waarschijnlijk ook de laatste keer het hele land en alle vechtende clans. Cathedral staat in het lied voor ontmoetingsplaats. Kenny, we weten dat dit niet jouw lievelingswerk is van de avond, maar in principe kan je het idee achter het lied ook toepassen op ons. Voor de laatste keer, deze avond, met jou in concert. Geniet ervan. En voor degenen die nog niet wisten wat mannen, enfin, Schotse mannen onder hun rokjes dragen. Kenny, merci voor de 10 jaar dirigent zijn. Het was heel fijn. Ja. School!